Denk jij dat afvallen draait om minder eten en meer bewegen? Of als je zou willen aankomen in gewicht, dat je dan maar gewoon meer moet gaan eten? Dit is verouderde en bovendien foute informatie. En dan wordt het nu hoog tijd dat je je gaat baseren op nieuwe en betere informatie. Waardoor je bovendien veel meer mogelijkheden krijgt om je gezonde gewicht wel te bereiken. Nou, deze nieuwe informatie vind je in mijn nieuwe boek Voeding en Gezond Gewicht. En je zult hierin gaan ontdekken dat er wel 10 redenen kunnen zijn waarom je niet zult afvallen, ook al ga je minder eten en meer bewegen. Wat bovendien heel erg moeilijk is om op de lange termijn vol te houden. Er zijn veel meer andere factoren die jouw gewicht bepalen. En als je deze factoren kent, heb je veel meer mogelijkheden om op een makkelijke manier je gezonde gewicht wel te bereiken. Dus worstel jij al lange tijd met je gewicht en zit jij in die vicieuze cirkel van frustratie? Gun jezelf dan dit boek, lees het, ga met de inzichten aan de slag en er kan echt een nieuwe wereld voor je opengaan. Dat beloof ik je.